Dus mij opzet, doe er net echt op zeker. Ja. Zo'n reden aanhang, jongens. Hoppatee. Oh, daar leidt ze. En nee, het heet. In tante haar citroos. Ja. Nee. Jawel. Hoeveel haast nog hoor? 3. Nou, ik ga van de gok. Goeie, en na je die een nieuwe vlog. Zaken Thomas is helaas nog heel iets ziek. We hebben al echt constant in de baan geweest. Hij heeft 41 plus koorts. Onteilen, dus ja, vannacht amper sliep ik in. Van de morgen wie het ietsjes beter, iets minder verheging. Nou, tussen de middag had Ildo natuurlijk op bed best, zeikje zaken, maar toen ik proberen te koersen. Dus die had even lijn en ik kreeg even lijn op een bank, dus we hadden al even een knipperke dienen. En nou werden de zaken wekker, hier nog wel wat verheging, maar hij zei ik wil wel even naar boeten en één bij klaasjes in. Nou, het zintje schijnt. Dus ik zei, een beetje frisse lucht is altijd goed. Dus ja, ik neem hem even mee naar de theatertuin. Ik krijg even frisse neushelje. En ik zal zien dat jaren dat ik eerst zo low is. Dus een hele middernacht. Nou, ik moet zeggen, ik viel me op zich wel heel goed. Alleen nog nou wel heel wurg. Dus ja, het mij net echt. Vorige week weer Ildo wat ziek en koortsig. Nou zaken. Maar nou ja, ik hoop dat zaken gauw weer wat opknapt. Hij is juist thuis kan van squallen. Je wordt hakken met mijn thuis en weer echt, nou, hij weer de hele nacht in de baan. Dus ik hoop dat er Jood wordt opknapt en ons hakken morgen ik nog gewoon even thuis. Maar het maar even een oors. Het is net oors. Ik zit er wat skieter uit, nou ja, daar maar met me doen. Maar nou ja, door die Brutse nacht, die doet dat mij, dus het is net oors. Even in het zintje, dat lijkt het me wel lekker. Ik neem je mute bij mij in een vlog van shit via het net te abonneren en te liken. Dat vind ik hartstikke leuk. Dank. Nou, we zijn even bij Beppe Klaasje. Zaken lijkt lekker op een bank. Ildo die is een wat ontstoren. En ja, dan moest me wat vertellen. Wat hebben we hier? Handje klap. Handje klap, ja. En we hebben hier alvast handen uit verzocht. Dan kies ik steeds mezelf een hand uitzieken. Ik hier gewoon een skelet in. Dus een skelettenhandje. Hand mijn nagellak. Dus ik ben de hand mijn nagellak. Ja. Ja. En bij tante is dit al tik om aan te vangen. Dus daar moet ik nog drukken? Nou, nog net. Ik lees het even. Eerst even het lezen. En eerst dit tik om terug te trekken. Dus wat tante aan hier stellen is, en dan doe ik het van. Bijvoorbeeld tante wil nou aanvallen. Ja. En wat tante op mijn hand. Oh, dan moest toen weer romlokken. Ja. En als het mis is, dan mag ik slaan. Probeer te slaan. Maar als het, maar dan hierop zitten. Maar als het raak is, gaat tante een punt en is het gewoon op mij. Maar tante kan ik wel van ik de sa en dan je jaren rond, maar ik druk helemaal net. Want je in piekjes. Ja. En als ik 3 keer rond dingen, maar tante die probeert net te slaan. Ja. Dan als tante gratis klap, dan kan ik net rond doen, zeg maar. Oké, snapt tante? Ja. Ja? Nou, let's go. go. Nou een punt om niet, omdat ik die... Je was eigen goal soort van, maar dan oors. Ja. Oké. Dus... Mis! Oké, oh, mis. Nou, maar ik zus maar probeer te slaan. Oh. Ik zie nou wat tante 2 keer. Oh, ik ga 3 keer mijn hand vatlutsen en dan... En nou has de hand vast en dan kan ik gewoon zo doen. Net zo mooi. Hé, wacht, Ildo wil je rekenen. Heel hou ik. Ildo is rek. Oké, ja? Oké. Oh nee. Dat is, haar hand is al een beetje reed. Ja, maar ik het vol slaan man. Net zo mooi dit. Ben je net zo goed in? Doe eens mij opzet, doe het er net echt op zeker. Ja. Oh, ik moet het... Nou, daar was het ook al vaker in natuurlijk. Oh. En zo'n reden aanhang, jongens. De punten gaan trouwens tot en met 10. En dan is de winnaar of de verliezer. Oké. Maar ik vind dat tante nou om mij slaan, dus tante maakt nou rond dan. Tante is er rond dan. Nee, no. Ja, en dan moet tante slaan. Nou ben ik weer, oké. Ja, dan moet tante slaan. Ja. Maar dat is nou net... Ja, dan moet ik dus slaan. Wat verdikke, ik ben je helemaal naar goed in, jongens. Ben je helemaal naar goed in? Ik zal even hut naar huis, want ik hier laatst bij de kringloop een heel leuk spultje halen. Wie wat waar.
En hier jaren wel even zin in om dat te spelen. Nou, ik zei de hele dat blijven op. Dat is wel leuk, hè. Beb is mij de liedjes boeten. Lekker boetenbordje. En Zaken lijkt lekker op een bank met zijn tablet. Dus die vermaakt me. Hoi. Jelke is echt thuis. Man met al je op het t-shirt. Het is heerlijk boeten. Lekker waar. Dus ik ben blij dat het jonkje een beetje opknapt. Ik heb wat idee of zaken tekort gestaard. Dus dat is heel mooi. Wie, wat, waar. En ik voel nog wat oude ballen en nog wat restjes fruit. Ik ga nog weer naar de geiten. Die vinden dat wel heel heerlijk. Misschien Lois en Ildo en Beb en mij willen naar de beestjes. Hoi. Wat bist u mooi. Laat me eens even zien. Is het zo goed skommelen, hè? Die even daarop. Aap even daarop. Ja. Oh, mooi plakje, aap. Oh, net volle. Ja, goed. Zal ik aap skommelen? Ja. Oké. Ik wil echt het beste. Best. Zusje. Oh, zal ik een beet houden? Ja. Doe gewoon deze kant. Hou ik een beet. Zo. Wee. Wee. Ja. En go! Klasse meid, wat goed. Wee. Aap. Zo, hier is Aap. Hallo. Wat een lieve aap had Lois net. Zo maak ik apen. Oh, ja, die aap is van Lois. Moest ook even skommelen, Hildo. Nee. Zal ik op skommelen met aap? Nee. Ik kan Hildo wel op de andere kant zetten, toch? Hildo op de andere kant? Wat is toe daar? Waar is toe? Komt ie bij Aapie? Ja, zo. Hildo met aap. Oh, aap. Zit blowen. Hou die maar beet, Hildo. Oh, aap. Aap doet het maar mooi. Ja, zo. Zet blauw aap. Kijk even. Daar go. Was het op een grote skommel? Ja. Is er klaar voor? Ja. 3, 2, 1, go! Dit is mooi. Wauw! Daar komen we. Daar komen we. Op nee. Op nee. We weer opnieuw? 3, 2, 1, go! Dit is mooi. Dit is leuk, Hilda. Bij Aapie. Maar je aapskommel weer, nou. Dan ga ik Aapie met de... Oh, denk op Hilda. Oeh, ja, dat goed. Tot dan. Oh, nee, aap. Oh. Niet waar? Go. Oh, nou. Dat ging net zo mal, hoor. Dat ging net zo mal, hoor. Nog een keer, Hilda. Met hem helpen. 1, 2. Oeh, hey. Goed zo. Goed zo. Wat zegt toe? Ik ga stoppen bugleertje. Doe maar. 1, 2. Oei. Oh, doe de wastak alles, hè? Liet ze doorrak. Aap ik van de glierbaan? Kijk nog even zout. Kijk nog even zout. Je leent. Ja, 1, 2, go. Hoppa. Nou, Ja, aap en op de trekker. Rieden. Oeh, een dikke shovel. Hoppatee. Nou, dit is het speeltje Wie Wat Waar. Ik laat je hem even zien wat er al hier in de dozen zit. Er zitten 2 borden in deze broekenmast. Dus ik kies met 2 personen spelen. En er zit een kaart bij. Je kunt kiezen uit vlaggen, uit transport, dieren en wereldkinderen. Nou ja, in dit geval zit de vlaggen erin. Ja, maar ik wil graag de wereldkinderen. De wereldkinderen. Die vind ik het leukst. Wel vind ik het het leukst. Ja, die vind ik denk ik het leukst. Dus we gaan de wereldkinderen erin doen. Oh, daar leidt ze. En nee, het zijt ze. Wereldkinderen, die zit... die zit hier achterop, denk ik. Of net? Of hier achterop. Ja, bij die achterop. Nee. Nee? Ja.
Wereldkinderen. Dus dan kiest je er zo bovenin wel. En dan moest alle ruutjes iepen. Ik wil even op de makkelijke manier. Alle ruutjes met de iepen. Hier is hier in de was. En dit klepje met omheen. En dan zie je hier 2 witte puntjes staan. Kiest ik 2 uitziekje, maar we doen heel het gewoon in. Ja. Ik ga Jim Bos schillen welke ik kies, maar ik ga het net zeggen, want dan weet jij het. Dus ik neem je mee. Je mythes kan verschillen. Je dit zo al. Ik ga Ian uitzocht. Ik jou je mee nog jaren kan die ik schillen terwijl ik het ziet. Zie. Ik denk ik wil die of die. Ik denk dat ik deze keer dan. Dus dan zet ik die. Ik zie dat. Oh, je zit er in. Oh, Die zet je wel. Alle ruutjes met Ian. En die. Ja. En dan mag we ons de beurt een vragen stellen. Alleen nog het mij alleen nog vragen wijzen waar het antwoord ja of nee op is. Jara? Ja, klopt. De jongste bij beginnen, dus dat ben ik. Nee. Oh. Nou, meestal beginnen. Is het een man? Ja. Nee. Oh nee. Oké, Het is dus geen man, dus dan kan alle Alle man vrouwen? voort. Het is geen man. Zo is het hartstikke verkeerd. Hij is hartstikke verkeerd tegen die jaren. Dus dan dat kan- kunnen alle vrouwen blowen. Dat soort zaken. Ja, dat betekent no het, hè? Dat betekent no het, hè? Dus alle man kan voort, dat klopt. Ja, dat is die een man. Nee. Ik geen man, dus ik kan bij mij ook alle mannen voort. Het is een vrouwenstrijd. Het is een vrouwenstrijd, ja. Wat verdikkie. Had diegene een jurk om? Ja. Dus als mijn broek of een rok mij dicht. Ja. Deze. Wat? Ja. Ja, dat is jurk, toch? Ja. Ja. Dit is een jurk. Dit is een jurk. Ik denk dat tante dan die is, want tante zei heel snel al van ja, het is een jurk. En daarvan is het al heel snel zien dat het een jurk is. Oké, Jara. Zit er in die vrouwenkleding, want het is een vrouw dus, echt roze? Zit er echt roze in? Er zit geen roze in. Nou, dan kunnen alle popjes met roze. Dat is reet, denk ik. Hè? Daar zit roze in. Daar zit roze in. Daar zit roze in. En dat is meer reet. Oké, dan neem ik. Zit in die van tante blauw. Oké, dus Geen blauw. als met blauw kan voelt. Alles met blauw kan voort. Die kan voelt. Je zit blauw op de hoed, maar dat telt net. Zit er bij die reet bij? Nee. Geen reet. Nee. Nou, die had een rede tulp. Die had een rede ketting. Die had een rede strik. Die had een rede jurk en een rede blom. Oeh, dan hou ik nog 2. Zwitserland en Zuid-Afrika. Zit in die van tante roze. Zit in tante haar citroos. Ja. Nee. Jawel. Hoeveel haast nog hoor? Draaien. Draaien, oeh. Nou, Ah. ik go voor de gok. Is het Zuid-Afrika? Ja. Ja? Ja. Yes! Dus ik ga 1 punt. Ik kies hier de punten van. Elke keer dat het tenminste mij smeren heen gezet. Ik ga nou 1 punt. Maar doe mij eens alleen teruggokken, Jara. Zit in die van tante Reet. Nee, wacht. Toch net. Had hij iets in een hand? Ja. Speelt die van tante een instrument? Nee. Is het Japan? Ja, Japan. Japan en Zuid-Afrika heen we. Ah, leuk man. Nog een keer. Mijn oren, Katrin? Draaien we dus om. Ja, dier. Ja, we doen de best. Wat is dit? Vliegtuig. Nee, dat is niet een vliegtuig, dat is een trein. Eerder een vliegtuig. Waar is het Dat vliegtuig? is een boot. Dat is een boot, ja. Zo, hier, wat is dit dan? Dat is het vliegtuig. En wat is dit? Je hebt ook een helikopter. Heb ik een helikopter nou, shit? Dit is nou de lowest vlog. Even oppoetsen, hè. Wat lijkt het zo vies. Eerder een helikopter? Ik weet het niet. Ja, ik zie wel Ja. een helikopter. Waar is de helikopter? Helikopter, helikopter, mij die mij op reis. Boven de wolken. Wow. Ja. Ja, en eerder een vrachtwijn. Deze? En een trekker? Ja, dat is een vrachtwijn. En wij is de trekker. Een paard had ik een trekker, toch? Ja.
En de trein. Ja. Ja, ik stek wel even een keer. De ruutjes erin van heeft. Dat is hartstikke leuk. Ik zit al een beetje in. Nou jongens, ik ga mijn jaren handjeklap die op de telefoon. Een hele leuke app. Ja. Handjeklap. Ik kan hem wel vinden. Daarna ga ik even met de bandjes boeten in de speeltuin boeten. En op een schommel en op een glijbaan. Mijn aap. En nou krijg ik mijn jaren het speeltje die wat ik bij de kringloop kocht hier. Voor €2 jongens. Dus gewoon bij de kringloop al die leuke speeltjes te krijgen. Wie wat waar. En Lois is nou nog lekker aan het bordje. Maar dat... hast het waar ik het eruit leven? Tante doet er zo wel in. En dat ik ken er wel weer in. Ik zou zeggen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toempje omheen. En via het net de chill app te downloaden voor op die tablet. Als telefoon. En ten naaien. Chits vlog. En dan zeg je, hey. Hoi, ik heb niks zwaaien. Doei.